Weijer op de Sendoerseweg. Derks en daar tegenover de Mulder. Jan de Kolenboer Higgetsen. Wij gaan naar binnen. Kijk, daar is Kees de Mulder aan het werk achter de bascule. Kees gooit de zakken graan leeg om gemalen te worden. Kees Kelders haalt er de touwtjes af. Ten leste worden de zakken gewogen. Jan de Mulder zit op kantoor. Alles wordt nog opgeschreven. Dan moet er gelaaien worden. Om de rug te sparen, gaat dit met een band. Laat ze maar komen. Het laatste stukje is meer sjouwwerk. Wij gaan ook weer voort. Op Sandoers, wijd achterin, en Jan Kelders zijn gedoentje. Het liefste wat Jan doet is buurten. En liefst niet te serieus. Gewoon een putje ouwe hoeren. Daar zijn nog eens echte scharrelhennen. Terug naar Sandoers. Daar is er een van Tolen, dat kan niet missen. Ann Berk in de cafédeur. Den Brink. Toen al waren het kanon en het kapelletje de trekpleisters. En verder waren het nog wel kool. Verleentje Daas kan het gerust zondag worden. Ja, Betsy, je zult er ook aan moeten geloven. Zusje Daas is kraamverzorgster bij zus Koos Daas. Opa Frans heeft er weer een kleinkind bij. Het leven ging op zijn gemakske. En het pert werkt er maar wat gair aan mee. Kees de Lepper haalt nog maar erpel voor eigen gebruik. En ook het pert heeft het werk erop zitten. Tijd voor ontspanning. Oh, het is toch wat. Nou heb ik mijn gebit toch in de keukenlooi laten liggen. Frans en Bertha Kelders en hun kinder zien een filmcarrière wel zitten. Het schoop wat minder.
Sjaantje daar steurt er flink op met de mattenklopper. Ja, Toosje houdt hem goed vast hier in het versen, dat je er niet tussenuit trekt. En die schippers denkt, erpel zat, ik stop ermee, de box uit. Erpel rooien geen almachinaal bij de grote schipper. Uw pet is niet veel te groot, Hendrik. De jonge boerenstand had nog niet al hun kunstjes laten zien. Die doen het midden in het dorp nog eens dunnetjes over. Ze hadden zich toch verkleed. Die twee aan de kanten die zijn al zeker voor de versiering. Kijk, zo ga ik het toch veel handiger. Paatje en Maatje Hens, die vinden dit wel schoon. Nel de Vroom, nadat ze getrouwd was, Nel van de Velde. Merveel Oers, Nel de Kers. Van wie zijn nou die mooie benen? Oh, en net van Veldhoven zijn dat de jou? Nog niet klaar, Sjaantje? Moet wel opschieten, want dadelijk komt de harmonie. Janus van Houts Huske. Janus sloeg bij de fanfare de grote trom. Gom, Mia, je staat er wel geer op, zeg. Strak al en nou weer. Josetje Schippers houden ze maar goed vast voor ze onder de auto lopen. Al is die kans niet zo groot. Kees en Fietje verspandong bij hun duiven. Mergen vliegen ze voor de prijzen. Bert, Anna en Joke Arts. Enkele jaar later was hier de eerste frietent van Oers. Pauw past op het perk dat de romkaart trekt. We misten tillen bij het korfballen, maar nou snappen we het. Het erf moest eerst af. Nee, lieve Veldhoven, je kunt niet veel meer naar links, daar is het allemaal huis.